is 4 uur, er is het Frieske Nijs in het kwad. Goedemiddag. Dat de afdelings van het ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum dichtgingen wie net te keren. Patiëntenvereniging Zorgbank Friesland denkt zelfs dat de patiënten beter oud binnen. Nou, het is natuurlijk schande dat het zo gaat, maar aan de andere kant, het koe ik net meer. En een Lieds ziekenhuis als Dokkum, als de Sionsberg, die redt het net meer op. Met alle nieuwe ontwikkelings kunnen ze net meer bijhouden. Ik de huisartsen zeggen het wel omkomen. Nou, het is de eerste help in de Sionsberg ik dicht gaat, is de vraag hoe dat komt. Bij een acuut hartinfarct of zo, of een hartstilstand dan, werd je aan de Leeuwarden gebracht. Dus daar zal niet veel veranderen. En voor de kleine dingen, de minder levensbedreigende, kleinere dingen, wel met een spoedeisend karakter, daar moeten we voorzien hoe we dat gaan regelen. Net elke keer is te spreken hoe de verheging van de maximumsnelheid op alle Frieske sneldieken naar 130 km in de uur, zei het de Frieske Milieufederatie te bezwieren. Maar de provincie is voorzichtig positief. Van september tot meer, maar je op alle Frieske sneldieken 130 km rijden worden. Een minderzaak voor het milieu, zo vinden de milieuclubs. In het onderzoek wat dient is, blijkt dus dat uitstoot van fijnstof, CO2, maar ik geluidsoerlast bij deze proef tanom is. En dat betekent dus dat de oerlast in heel Nederland zo'n meteen tas zal nemen. Het is een punt dat we in de gaten houden moeten, maar juist omdat de auto's beter worden, skinner worden en uw provincie bij gelijks ik op green gas inzet, denk ik dat deze maatregel voor uw provincie een goede zaak is. Jagers hebben troffen zin 2 huiskatten deersketten in Nijbeets. De eigenaars van de katten binnen Poer. Het gebeurde al in april dit jaar, maar rond justitie er geen werk van maatje komt Geeske Veenstra de no-miner boeten. 2 katten, Zaken en Simme, die het om hoers roen, waren terug jagers ketten. We hebben ze naar de veearts gebracht. We zijn de sneurtemoors weer de fortnadelijk mee aan de slaggang. En we hebben röntgenfoto's van meidjes laten. Nou, dat zei gewoon verschrikkelijk. Die katten die zitten nou, misschien wel tussen de 30 en de 50 hagels in. Dat is verschrikkelijk. Veearts had ik zei van, nou, dit heb ik nog nooit gezien. De Koninklijke Jagersvereniging jouwt dat er een flatermak is en biedt excuses aan. Een nij Tialf hoeft net automatisch in Friesland te komen. Dat zei minister Schippers. De retreathal op het Jereveen voldocht net meer aan de moderne eersken. Nevens de minister het nou elke niet in de kans om mijn plan voor een heegwerige sportlocatie te komen. Schippers jouwt aan dat Friesland de retreatprovincie van Nederland is. Maar als andere regio's met een beter plan komen, dan jouwt ze derde vaak aan. Veilinghuis Oud-Friesland in Driels neemt mogelijk stappen in Jacob Huisman, de zoon van de verneemde schilder Jopie Huisman. Juist beschuldigt Jacob Huisman veilinghuizen die het vals werk van zijn huid te keer aanbieden. Heel oktober werd bij Veilinghuis Oud-Friesland een aquarel aanbieden en verkocht. Jacob Huisman beweert dat het om een vals werk gaat, wils het Veilinghuis site het werk ingreven onderzocht te hebben, op echtheid. De veerterminal in Holwert wordt voor zo'n €150.000 ingreven verbouwd. Rederij Wagenborg denkt zijn klanten betere service aan te kennen. De eerste peel is van een maanslijn. In april moet op dit plak een nieuwe wachtrum te komen, maar een lounge en meer winkelruimte. De bedoeling is om de terminal uit te breiden met wat meer faciliteiten, meer ruimte te bieden aan onze bezoekers en een nieuw toegangscontrolesysteem te implementeren, zodanig dat de mensen ook wat makkelijker van en aan boord gaan. In de winkel zal ook een eigen kleerlijn van Wagenborg verkocht worden. De terminal in Lauwerzeeg wordt in Kwatten ook compact. Cambuur heeft juist de thuiswedstrijd in Almere City FC met 3-0 won. Viel bij de 3-0 winning van de Leeuwters op Riegen. Het eerste doelpunt van Cambuur valt in een 29e minuut. Onval werd opzet trok Ozan Turk. Dissels breekt Mark de Vries. En daar is Erik Bakker, maar zijn nummer 11, de topscorer van Cambuur, zwaarder van een 1-0 In de tweede helft is dit een naar incident voor Leon Hezen. Hij krijgt de jermtakken van Serrarens op een noos, breekt zijn noos, Serrarens krijgt reed. Almere City verder met Sieman. Cambuur profiteert hier met de kopbal uit de vrije trap van Turk van Bob Schepers. En de mooiste goal die bewaren we tot de slotfase als dit Martijn van der Laan is die op avontuur gaat. Elke keer gewoon steenlid en dan een keurig achteruit met Friebel zit. Cambuur wint met 3-0 van Almere City FC. Het waard besluit. Joen eerst een stormheftige wind. Later vannacht draait hij naar het westen en neemt ouw. Het kleert dan op. De temperatuur luidt om een 6 graden hinnen. Morgen is het droog, de zon schijnt en het wordt 10 graden. Er zit dan een matige en krachtige zuidwestenwind.
En dat zag ik deze kwarte uur. Je kan dadelijk zien naar Heer en het paard waarom. Hoe het verneemde hinders, Mistral Nora en Action Squatter. Ik meld me maar meer Fries Nijs, Aarses om 6 uur.